Het leek wel alsof het Nederlandse klimaat al helemaal bekend was aan Danny Kaye toen hij stevig in een jas gestoken op Schiphol uit het vliegtuig stapte dat hem uit Helsinki hierheen had gebracht. Zoals dat bij beroemde personen meer gebeurt, duurde het even voordat er iemand ter begroeting op hem toeliep. De bekende acteur maakte een reis door enige Aziatische landen waarbij voor de UNICEF, het kindernoodfonds der Verenigde Naties, een filmpje werd opgenomen over het werk van deze organisatie. Voor de Nederlandse première kwam Danny Kaye persoonlijk naar ons land. Tijdens een persconferentie vertelde hij iets over zijn aandeel in de totstandkoming van het filmpje. Het was zeer druk bij de ontvangst en vele charmante dames vroegen om een handtekening. Kaye zou Danny niet geweest zijn als hij dat zomaar had gedaan. Hij kreeg tenslotte zoveel foto's te signeren dat hij er met een handige manoeuvre een eind aan maakte.